Marco van Basten is relaxed van de medie en terochte. Zijn ploeg is als vijfde eindig in de competitie en is Santwade de favoriet in het duel tegen AZ. Als je naar de ranglijst kijkt wel, wij zijn vijfde geworden, zij achtste. Dus dat zou je zo kunnen zeggen. Aan de andere kant weten we dat AZ gewoon een ervaren ploeg is. We hebben veel wedstrijden gespeeld, ook internationaal dit seizoen. Nou, ik denk dat de onderlinge verschillen heel klein zijn, te verwaarloosd zijn. Dus ja, wij zullen aan de bak moeten. Het treffen tussen AZ en Heerenveen had een extra verhaal. Van Basten is namelijk volgend jaar de trainer van AZ. Nou, daar kan ik niet veel zinnige dingen over zeggen. Kijk, ik ben nu bij Heerenveen onder contract. Ik wil het zo goed mogelijk doen bij Heerenveen. Onze tegenstander is nu AZ. Maar mijn werkgever ligt hier. En ja, dus moet ik het gewoon zo goed mogelijk doen voor Heerenveen. Dus. Daar werd het bij Heerenveen best goed gaat, had AZ flink wat problemen. De ploeg van trainer Dick Advocaat eindigde uiteindelijk op het 8e plak en had nogal wat blessures. Heerenveen-speler Berends is net fit, Paulsen is er net bij en boven dat kan trainer Dick Advocaat ook net beschikken over de spitsen Johansson en Afdiets. Het is natuurlijk duidelijk geweest dat we met een hele kleine groep heel veel wedstrijden hebben gespeeld. En dan is het ook nog een groep die graag traint en volop traint. Ja, dat krijg ik hier terug. Van Basten wordt volgend jaar trainer bij AZ, maar er binnen meer mensen die te verliezen maar bij de club staan. Berends, Elm en Gouwleeuw spelen hier bij Heerenveen en nou bij AZ. Van Gouwleeuw is het extra pikant. Hij waat verliezen trof Van Basten op de bank zetten, maar volgend jaar treft hij de trainer bij AZ nou weer. Ja, soms botsten we wel eens, maar goed, dat is niet erg. En dit is soms ook wel erger gemaakt dan dat het was, moet ik zeggen. Dus we moeten het ook niet overdrijven. En ja, wat ik zeg, we spelen nu eerst nog tegen Heerenveen voor de play-offs. En die moeten we gewoon winnen en dat is het belangrijkste. En ja, wat er volgend jaar is, dat zien we dan wel.